Was sweetie, odi, odi. Een lekkere groet. Aha. Usabi taki. A eerste sansas ma etak in alibi. Tak tere termoni. Deno eterif chinsensi. Maar sa uno libis mano sabi. Tak na de chinsensi di je potawansi. Etromoni. Monica tromp chinsensi baka. If je nog gebruikt je verstand. U verstand? Mana chimchi alleen e furbari. Tewe termoni une terip chinsensi. Damo takip chinso abra verzoening. Wij mensen, unu blakabuba, unu nengre, die tot slag gemaakt zijn, hebben meestal goede ideeën. En ik denk, de meeste ideeën die jullie hebben, schuilt er altijd wat achter. Bijvoorbeeld, er gaat nu iets rond omtrent verzoening. Ieder springt en praat over verzoening. Dat wil zeggen, alles wat we doen en een positief denken achter hebben, is goed. Maar als we meki in een verzoening zou zoeken, dan grab sneki na mindri, anonoti, dat de odrai betju baka. Samotaki, we beginnen unulik blakkamang. We weten vaak met woorden te spelen. En laten we zeggen, de mooiste woorden die wij als zwarte Surinamers gebruiken, of wij Surinamers, zijn altijd de woorden die meer effect kunnen hebben vanuit het Nederlandse zijde. Bijvoorbeeld verzoening. Dan mo broko authority de jono meku ai op chinso. Jullie zoeken naar verzoening als zwarte mensen om bijeen te komen. Ik groet ieder, sorry. Vandaag ben ik niet zo tof, vandaag ben ik anders. Je begrijpt? Isap mina 3 udu toch seka seki ede. Seka uda mindri da wan portaki da lochtu. En mimi sal na portaki toch. En if seka bonda in de sapta kwa was nesi, da odrai dukyu. Dat na flow. En meestal mina was mina por udu. A verzoening zou we zoeken. A eenheidsvorming zou we zoeken. Ik ben tak de tori die al misschien een 7, 6 jaar geleden. Toen ik bij Radio Koyeba was met mijn programma Dunanga Letina Mamaf Obia. Dan, tidena dei, mi sapta kwa losma, sluipen achteraf. Ik verzamel de filmpjes voor mij. Ik vind het niet erg, jullie leren van mij. En ik heb één ding gezegd. Ik zoek geen complimentjes bij de mens. En ik zoek ook geen zegen bij de mens. Maar de zegen komt van de Heere die hemel en aarde gemaakt heeft. Nanga de buwinti, nanga de boenkompe, sa eji wijsheid, a kracht, nanga a kennis. Overstaan? Dus ik mino doe ogri. Dat temi doe ogri. Dat me vergiet dat gado de. Omdat de ma beleri tak teeri geri praxer tamara. Dat minogo doa ogri, dat temi doa ogri, dat baka demo denk voor sitaki. Hey, jongen, samidu jana wa gruwel in Gods ogen. En later pas ga ik tot de ontdekking komen dat ik heb gezondigd. Nee, daarom de man taki denki voor si doe. Atori voor verzoening. Usap tak ol omen man. Mek poging ba. Fucha blaka man kona wang.
Alla soort fasi, we mek moeite voor channing rekonawang. En te ishitak aneluk, proberen jullie altijd 300 jaar terug te gaan. In het stukje van het slavernij. Meestal gaan we altijd daar onschuldigen zoeken. Tak na kwaku mek tide utanso. Tak na Wilhelmina mek utanso. Na Edel de Haan mek utanso. Na Columbus mek utanso. Prefu bakana fesi. Maar meestal altijd unulek blakama is zoekwa slachtoffer. We zoekwa schuld, was schuldeiser. Toch? We zoekwa sma. Sang eigenlijk ook denk ik dat na om in met uno op samenwerken, uno op samenbundeling. Het is niet waar. Iedereen heeft haar eigen verstand, haar denkwijze gekregen. Om te weten wat je wilt doen in het leven. Dan usap taki walosot pogingen meki. Sinds aten fusrafu. Taki we 1 juli. We vieren een ketikoti. Dat we taki een herdenking die we vieren eigenlijk. Dat we taki fusambefsa in het verleden en ningretek free. Voor de strafu in Sade Witmabe Potunu. Dan hebben we een herdenkingsdag. Zoals 1 juli. Dan ga ik jullie even een tipje geven. Adevos 1 juli en Adevo 1 juli. Allemaal een feesten. Allemaal een feesten. Allemaal een dansie. Maar niemand probeert terug te gaan. Om te kijken. Wat er heeft voorgespeeld. Waarom we eigenlijk nu tot het idee zijn gekomen. Om die samenbundeling te vormen. En dat is weer de bedoeling van 1 juli. Dat imsi update voor 1 juli. Lek apisi pe one kerkie no mobende. En uit a kerkie dat die heb je ontevreden gasten. Dat zij hun eigen kerken gaan oprichten. En later gaan inrichten. Begrijp je? Dan moet je naar Tori voor 1 juli naar een blakke mandé, een blakke beschaving, een verzoening. Jullie zoeken altijd een eenheidsvorming voor blakke man. Maar ik heb 1 ding geleerd, voor die mina een blakke man, sano aba krabbe mentaliteit moro. Voor die mide ina leti, mino de ina dungru moro. Mino bako ina leti, maar tenminste ik bepo een deel uit a dungru. En ik kon niet dat me wan prajilibisma, omdat na opdracht sami kisi voor anana. A eenheidsvorming voor blakke man begint eerst bij de opvoeding binnenshuis. Waar of niet? A opvoeding binnenshuis. Daar moeten we beginnen. We hebben altijd vaak genoeg een verkeerde start van eenheidsvorming. Jullie weten het. Uit de RKEBG zijn er allerlei organisaties, allerlei kerken die zich zijn gaan oprichten om RKEBG te fighten. Iedereen heeft het recht om te doen wat hij wil. Maar als je ook kijkt naar 1 juli heb je ook hetzelfde. Bijvoorbeeld, dan ga ik een paar van de grappen roepen. Die wij als blakkamangs hebben bedacht of herdacht. En een hele show achter het slavenbestaan. Een blakkaman, een zwarte beschaafdheid. Hebben we heel veel grappen gehad. Nou, die naar elkaar want hoeft de grappen doen. Wat de bigi grap? Voor Bondru, blakkaman konawang. Na blakkaman day. Blakkaman day. Want taki. A zwarte beschaving. Dat want taki Black History Day. Blakkaman day. Voor verstaan taki winawang. En wat zie je dat er gebeurt? Met die zogenaamde organisatie. Van blakkaman day. Het is een stelletje moneyfreters. Een stelletje moneymakers. Die gelden krijgen vanuit het buitenland.
om de blacks, de Blackaman Day, toch? Voor chawa herdenken dat je ununa wang lek ningre. Dat is een van de eerste grappen die gemaakt wordt. Die we de tekulek spotpopje. Toch? Voor chan ningre kon zogenaamd na wang. Dat je hebt een tra grap baka. Dat de kari maron neti. Ik roep het gewoon een grap. Dat moet ik of zeide. Voor zo'n kosmila moet leggen uit voor zeide. Dat baka amaron neti. Dat je abisan juka contest. Dat na wan voor de split zijn baka voor Blackaman. Dat je abi wan coronma day. Dat je abi a 10 oktober. Dat je abi a 19 september samaka daka. U verstaan? Dat uit alle den day. Toch? En u sapt ook een biggie grap. Bij vind presi in Sranang. Bij zogenaamd bepaalde smabekjes openbaring. Tak dogo purfio di Sranang. Na Afrika. U sabi taki ala de grapperij dat die ben vind presi in Sranang. En ik denk dat de meeste mensen die zogenaamd dromen hebben gekregen om de zwarte mensen bijeen te brengen. Ik denk het eerste wat ze in hun kop hebben is money making business. Ze zoeken naar geld. En omdat ze naar geld zoeken, dan moet je creëren en denken hoe je aan bepaalde verdiensten kan komen of wil komen. Dan weet je hoe bepaalde mensen doen. Ze gaan zogenaamd met een stichting komen om wat geld proberen te vreten. Vanuit het staatskas. Dan hebben we nu weer X dat speelt. En dat na Asani voor een verzoening 17 aanstaande. Een idee voor onolek Blackaman, mine keur af. Mine keur noas maar een denkie af. Je positieve denken, ik kom nooit daaraan. Maar als je iets wil doen, moet je start goed zijn. Je moet niet starten omdat je denkt te starten. Je moet niet proberen mensen bijeen te brengen en in je eigen huis is er nog viesterij. Begrijp je? De biggest mabe singwa singi. Sibio so doti de naini. If you know Sibio also, pur adoti na ini. If you schreef bij op een gebrek aan opvoeding binnen je eigen huis, als er een splitsing is tussen broer en zusters onderling binnen ons huis, als de familie geen eenheid heeft, we leven als krabben met elkaar, langs elkaar, binnen een familie, dan moeten jullie eerst jullie huiswerk goed doen. Je huiswerk moet goed gedaan worden alvorens je op straat gaat. Opvoeding na maniri, jullie leert op wat uku. Opvoeding na maniri, jullie leert na strati. Akia fulibi sama, je lili en yosu peye taini. Dati meke de gan sama abiwan sane taki. Dat mek de gan sama abiwan sane taki. A osu di na taini ya poi sabi pey leki. En na dat na de sani sa efen presino in Sranang. Je moet kijken, me sarwan bijimang, wanode kisa bijime kosi, tuela bijimane money meki. Ten volg aan media, dan heb je zoveel mensen zijn op commentaar omtrent apissie voor een verzoening. Maar leg u uit dat je allemaal zou proberen doen aan bonsani. Binnen een gemeenschap ga je altijd kritiek krijgen van anderen. Maar waar zijn jullie eigen ideeën als jullie het beter weten? Ik bijvoorbeeld heb geen problemen met mensen hun positieve opstellingen.
of een positieve denken omtrent zaken van eenheidsvorming. Maar wat mij stoort, jullie starten meestal verkeerd. En meestal te of start verkeerd, dan een show, weet je. Jullie horen niet. Nou een show, wie is je. En akoto koi boyja, futrade, en het doet mee naar een show. Het komt ervan, als mensen namen proberen te zoeken bij mensen om zich hoog zogenaamd uit te stralen, dat ze zogenaamd een bepaalde geestelijke bagage hebben om zaken in orde te brengen. Het werkt niet bij deze jongen. A eenheidsvorming, sa uno esuku, mo broka tori ju ti de map sin. Isap say de mo broke junu. Walosma, e wakananga adenki, taki, a splitsing fu nengre, na awit, pardon, na awit ma in schuld. Helemaal niet. Absoluut niet. Dide man char dem nengre, konanga pondo, anga pardon, anga boto, seri boto, nanga pari, chakon insranang, wotaki Zuid-Amerika, dide charu konja, dat de man sakunu mindri busi. De mano sakonu amama jukaliba. De mano sakou na para. De mano sakou na koroni. De man sakonu mindri busi. En dat nou af den tori, sa de zogenaamde winti begeleiders, de zogenaamde sma, sa e pleeg geestelijke binnen zowel buitenland in Nederland. Jullie maken één stomme fout met de splitsing van stadskreool en binnenlandbewoners. En wie is de oorzaak van naar elkaar toe? Wij als Blakkaman. Weet je waarom? De mensen hebben niet gediscussieerd. Ze hebben ons hier gedumpt om te werken voor hun en hun land in ontwikkeling te brengen. En vandaag aan de dag is Nederland een steenrijke land. En wij die hier achter zijn gebleven met zoveel rijkdommen, hout, bauxiet, goud, diamant, graniet, alles, in alles zijn we rijk. De mensen hebben ons hier achtergelaten in een paradijs dat ze niet wisten als het ware. Of ze denken dat ze Suriname hadden leeggeplunderd en dat er niks meer hier te halen was. Hebben ze ons hier achtergelaten in een enorme rijkdom van goud en alles. Wat doen jullie in de meeste gevallen? We spelen politiek en we hebben een mentaliteit van boeverij. We hebben een mentaliteit en een karakter van oneerlijkheid. We hebben een karakter van neerhalen, grootheid, waanzin in dit land. Neerkijken op anderen. Toch? We zijn achtergelaten in een paradijs. Maar om het in ontwikkeling te brengen, kunnen jullie niet. En dan zoeken jullie steeds de fout bij de mensen. Het doet de man zo pijn dat de man libu in gudu. Dat unudekba ina gudu. Dat zou we doen. Dat we lip takru na ngosrefi. Te you ogo sukwan grong. In waka 1000 soort passie. Te je sukwan pis grong. In teken 100 papira. Terwijl sranang bigi. Maar isap sana amoy wan fu unu. Alasani sa we doen ina kondre disi spelen jullie politiek. Alles wat jullie zogenaamd negatief vertellen, schuilt er een positief vertellen, schuilt er een negativiteit achter.
En mi e de in a kring. Da mi e shisa epsa. We zoeken eenheidsvorming. Maar we maken one fout. We zijn een biggie fout sa we maken. Allemang e verteri. Over a schafing. Over a free voor blakkamang. We maken one fout. Ano maron one belowe. Ano parama one belowe. Ano samaka one belowe. Na ningre dino be mang nanga akatibo ade sama de belowe. Da yabi paramang, yabi koronimang, yabi samaka, yabi matawai, yabi aukansi. Maar asansa epsa nonude, de aukaner vertelt in de meeste opstellingen, a aukaner e doelek na eeuwan ben de srafu. En het stommiteit leren ze hun achterkleinkinderen ook. Dat na aukansi samawang na mandi be lowe habra timba kisi timba, habra busu kisi busru. Anotru. Na de lei sa we verteri e lip asoro dis na baka, di de baka piking. Te you go jana para, de gomiti graf, fu 16 zoveel, in abusi jaso na para. Te je gwa kauna, da je miti, om many soorten oru grebi. Da a fout sa we meki. Da mo teigu tide. Mina fu leisi buku. Ma me taki sani vanuit a konfo. Koroni na gawan fu para. Para na gawan fu samaka. Para na gawan fu marwina. Mana kauna na basi. Bika ala de weggelopen, ala de adompu presi fu nenge. Bende a kauna. Dat te you go dape, dat dape bende you kan si kauna im si kauna lekwa stal. Kauna was als een stal. Dat im si foto lekwa abattoir. Dat de bechade sma gwa abattoir. Dat abattoir sa de bechade go soegena dan a Bronsplein. Kombe, de becha srafu go. Dat te de srafu sa no seri, dan gaan ze weer naar Komowena. En daaruit de man met vluchtpogingen trouwa lowe. Dat want taki a lowe sa be fen presi na de wang, die no be mamoro na de wipi. Dat de lowe. En vanaf daaruit a begin. Want dat de trouwa lowe go na busi. Maar de vergiti taki, de wansai kardes re foto nengre tide. O liba wis wasi dati. Unu srefi na bus nengre. Alla foto na juka e alla juka sama na foto man. Alla foto man na juka mna. Alla juka na juka. Juka tewe taki juka. Da minabe over saramakaner au kaner. Teme taki wala mala na juka. Da isabi seire wala mala na juka. Dide man chau konja so ni sanang fotia bende unobabi foto. Dide man charu konja so inobe abisa maka. Dide man chau konja inobabi aukansi. De man be chai sa fukong. En dide man chau kong na ina busi permisidoya a jaso de man bes dompu wala malapoti. Ne uchara busi go in ontwikkeling. Dat doet Chara Abusi go in ontwikkeling, dat also begin bouw. En a binnenland bij trouwantang, daarom zie je dat het binnenland meestal achtergesteld is, omdat die scoren no ben dape. Bepaalde ontwikkelingen no ben dape, want busi, juka na busi sani, na busi ubemtang. Dat die ubemtang na busi, dat ontwikkeling vindt prijs in een foto. En door die ontwikkeling vindt prijs in een foto, nelema bigeleru tak de tongo. Ne skoro bigi konja. Dat die skoro bigi kong, dat we leert tak Nederlands, we leren schrijven. Dat die trouwen bigi leren schrijven, trouwen bigi leren lezen, dat dape Arabisch begin. Wisten jullie dat niet? Arabisch begin, sinds skoro kong. Want te je no sabi taki Nederlands, dat ben je onontwikkeld. Te je no sabi taki Engels, dan de maar leren nu dat ben je dom. Ik kan me nog herinneren, pe Arabisch ben de ook toe, tap de scoro. De kinderen die niet vlot waren in Nederlands
in het Nederlandse taal had je dommerij en knapperij. Terwijl, als split zijn voor dommerij en knapperij, no be afvoeden. Maar het is wat ons was aangeleerd, vooral tijdens maar ik moet uit het binnenland, voor kunnen scoren, dat je nog kies at tongo, als zodanig voor leertaki. Dan weet je wat de stadskreool meestal begon te doen? Kijk de jukas, kijk de blauwkop. Maar de vergeet dat na de brada, anga de sa, lowek we lip ding. Na de brada of de anga de sa, lowek wa busi. Terwijl tak we doen verzoening. If u not begin na apisi voor de yeye. If u not begin na apisi voor a cabra neti die grond tapu die kondre. Na zomaar we haal rommel uit. Tak we dusan voor verzoening. If u not teri apisi voor de broedu, voor de bigis mafunu. Die fado wan fasi di no bung. Trawa dede na liba, trawa dede na pasi. If unabi ai fushi gosofara, u kan dusa uwani, strana no kombung na mitakeng. Isap fuseide, omdat we grabu sneka mindri. We grabu sneka mindri. Te bakate udu a verzoening. Damo luku, if ala de paramang, o brasa de koronmang. Damo luku if de koronmang, o brasa de samaka. Damo luku if de samaka, o guade o kansi. Damo luku efu a bigi trobi fu juka angasa anga juka sama anga de aluku fu ses atevu boni. Efu de sama do ko free nanga de sefi. Uno grabu sneka mindri boy. Wamu gabu sineka mindi. Da wo luku if de sama fu bersaba. Anga osembo. O pura fiofio. Di de gansama fika baka. Sa de witman hits ningre op tegenover elkaar. Taki tide na dei a tron kunu. Da a kunu sa e rus. Tap unu lek blakamang. Lek ningre. Ap te danken na unu srefi. Uno gosuku schuld moro. Na Columbus. Columbus is al meer dan 300 jaar dood. U zoeken nou naar een nieuwe generatie. U doet een eenheidsvorming. U teert de plantage besturen. Fos u op eenheid in Stranang. Kunnen jullie weten dat het zeker iets van een jaar gaat zijn. Wajari Uroko. Une jompo gewoon tid of Tamara. Dat we long, dat we suku vrede. Dat bakadati, dat we kosus ref in een verkeer. Bakadati, dat sama kijkar kosa aukaner. A aukaner kosa paramang. Dat paramang kosa fotonengre. Dat te kosa takadong. Dat na unu. A fluksa e rus in Stranang. Ano agru wiri aba fout. Ano abdoti pewe wakane tapu aba fout. Nee. Na utantan so lek blakamang. Omdat die te wabi money. Of wan trawa nya wan pchi papira wan trawa ga skoro. Da altijd ik denk a betre moro wan trawang. En dapena wan voor de top. Sa ons leer af. Ons luku takwa lo. Bepaalde sma. U op wan karakter voor Libi. Neerhalen naar elkaar toe. Niet alleen binnen de politiek. Maar ook in ons dagelijks leven. In ons normaal leven. En vooral in het Winti-geloof. Dat is één van ze die jullie niet weten. De man Carmigo Jason nou uitnodig helaas naar het regeringsgebouw. Pemi opomi mofo takwan sani. Dat als het ware. Dat je ziet dat om mensen maar fesi Quincy. Maar mina maar inwendig dat men laf ding. Na de smasa et drontek fesi. Bijvoorbeeld dat de geestelijke leiders. Of leidsters. Usap tak temet tak heb ik te maken met jullie. Dat men luku ding. Taki de fesi chenchi. Die mi opomi mofo. Naar het regeringsgebouw. Dat men luku ding dat men lafu in misrefi. Omdat mi sap taka samai saniwe doe.
Mi sabi taki na money we suku. En temi dora wan presi na por play. U sabi omdat wo kori miasi. Wo kori miasi. Ma konfo a yeye sagado jimi uno ma kori. En daarom ik dimi go dape. Dimi oppo mi mofo. Takwan Sani, omtrent een stukje van het binnenlandbewoner en de stadskriolen, dan zie je dat er een oneenigheid. Je ziet dat andere mensen hun gezichten bij bigeders dagu poepen. Je ziet dat de visie plooi. Omdat u denkt dat naar de prang zou we weri. U denkt aan de titel, sasma e junu. Tak unu na disi, unu na dati naar de beëdigingen, naar de rommel dati. U denkt dat na dat na Allah. Winti na wasan sa uneshi. Winti na wasani sa yuneshi. U verstaan? En asan sa yuneshi. Im aprespeki ding. U verstaan? Asani sa uneshi. Aprespeki ding. A eenheidsvorming binnen de winti geloof is de grootste puinhoop. Daar begint het. Omdat a trouwen vindt dat a hi moro trouwen. Omdat a trouwen tak akromati ve dans mora trouwen. Omdat a trouwen vindt dat a apuku sei barne tapuna boro bigi apuku. Ote wo bigi regel de sandati. Ote de maf ook de, ote de maar winamang. O denki taka de wasabi kumanti mo paramang. Ote de paramo denki taki de betre mo de kolonimang. Ote de kolonimango denki taki de betre mo de aluku. Ote de volgenam de foto nenge, de top. De moro bigi aras systeem is meer in de stad. Het zijn wij, de Kriolen en de stadskriolen. Jullie zijn de oorzaak meest voor aras in Sranang. En ab moro bigi ras zo ab in Sranang Alexander Takikba na a scholing. Omdat flow no saba verschil voor het en dat is hij dom. Omdat Amadis no saptaki Spaans, dat is hij dom. De witte mannen hebben ons dit aangeleerd. Maar jullie gaan door met jullie wijsneuzen, zogenaamd. Dan gaan jullie door. Jullie weten geen halt te roepen om dat te stoppen. De eenheidsvorming binnen de Blakkamang. Nemen jullie maar een voorbeeld bij de Hindustanen, de Javanen en de Chinezen. Bodo is voor alle Javanen. Ramadan is voor alle Hindustanen. Eid al-Fitr is voor alle Hindustanen. Ja? Aladdin Day. Toch? Aladdin Day. Sa akuli poti. A Japanese poti. Na di alakuli na ala Japanese. Maar zij de Blakkamang Day. Ano susoji ala Blakkamang. Zij de sama kadaka. Ano di ala Sranama. Ano di ala Blakkamang. Zij de Sanjuka contest. Ano di ala Blakkamang. Jullie zijn bezig naar een samensplitsing, een uitsplitsing van elkaar. Door dingen apart en langs elkaar heen te doen. Dat te ade doro. Dat we viertak asane heat. Dat we creëren een tramodel. Fuchaning rekonawang. Maar de juiste sma. Samuschaning rekonawang. Ze kunnen mij niet naderen. Omdat ze een negatieve bagage hebben. Vele van ze kunnen mij niet naderen. Omdat ze een negatieve achtergrond hebben. Anderen zijn trouwen naar Wismang. Trouwen naar Kirmang. Trouwen naar Masan Texani. Fufuru. Alles wat zanden doen. Trouwen laka waka abra leken heen. Fudoro tide na di pedem doro. Dat sade doen. Dat de smadati na wa fisterij. Wan charu konawang. Sma wa dot bagage. Wan chaning rekonawang. Sma wa tingi verleden. Dede dagu mentaliteit. Takrupori. Dat de smadat wan cha ning rekonawang. Te yu wan cha ning rekonawang. Te unu wan lek Blakkamang. A zwarte beschaving. Wan cha Blakkamang konawang. Dat if je 10 vinger of na 20 vinger. Dan mi vind taki. Tenminste 5 moest kring. Tenminste 5 moest kring. En je moet je foto kunnen erkennen.
als geestelijke leider, als geestelijke voorbeeld. Je moet dat kunnen ontdekken. En als je dat hebt kunnen ontdekken, dan kan je werken, toch? Om je zonde, tjari zonde go trouwen na gado, de tegi gado taki, luku misref na wan zondar, mi mek fout, maar no mishi mi fouten in. En mi wan no tak unulek blakaman konawang. Maar nee, jullie leden aan grootheid waanzin. Jullie, we beëdig alle soort commissie. Fu chanengre konawang. Dem luku de ma sa wan chanengre konawang. Go luku de ma achtertuin. Bij de maatschappelijke werksters en werkers de. Sa abiwampchi omgang. Visie fugo om nangasma. Waar zijn ze? Nee. Het zijn alleen maar mensen die zogenaamd in de commissie zitten om apportiemoney om het lekker plat te vreten. Dat is het. Alles wat de blakke man meestal doet, hebben ze een geld denk in hun kop. Om te denken dat wat nyan def nyanja, wat money def mekja. Nee, stoppen jullie ermee. U denkt dat we korden bigis, u denkt dat we kor libisma. Maar gado une kori, te yeye une kori. U sap ala dit soort grap toch? Trama be kis drink, tak de gwe dat de gwa Ghana, dat de gwa Afrika go pur fiofio. U sap ala dit soort grap dat vindt presi toch? Men speelt altijd met ons als blakke man. Men speelt altijd met ons. Jullie willen eenheidsvorming hebben. Luku de grama fu no, de luku de grama fu fosi. A respecti sa ube abidi de gramang fu no. A des a respecti dat no de. A gesag fu a binnenland schreef no de moro lek fosi. Fosi te ibe teino per nasi. Inaf sroto yu oso. Maar wana de sara no be comfort in het binnenland. De standaard no be fin presi. Te you ben dena want te you ben going naar binnenland dat dape you we sisa na respecti. Ano as a onbeschofte ongegeneerdheid sa fotos ma abi. Dimi konshi true respecti na dimi bige gwa tapsei. Nemi konshi taki des massa de karjuka, des massa de na binnenland na respecti na so des maat e behandeli. Zo weten met mensen om te gaan als je daar komt als gasten. Maar waarom is er steeds een escalatie in het binnenland? Omdat ze de mensen nog steeds dom willen houden. Dus de stadskriolen creëren hun leugens, hun oplichtersmentaliteiten, om de mensen in het binnenland nog steeds voor de gek te houden, om ze te zien als jukas en dommies, dat ze onontwikkelde schapen zijn en dat toch gaan ze de mensen naar. Als jullie eenheidsvorming willen hebben in Suriname, maakt het niet uit if na Mapana. Het maakt niet uit if na onafhankelijkheidsplein. Maar moro bepresbari pesi pe umbigi unu oso. Ubige leer dem chin funu. Taki nenge na nenge. Ubige leli dem pikin funu. Taki blakamang na blakama tang. Weet mek bepaalde fouten. Unulek blakamang. Racisme binnen de negercultuur is de neger zelf. Weet je waarom? De Saramakaners voelt zich apart. De Okaner voelt zich apart. Zelfs de Nikermang voelt zich apart. De Koronengre voelt zich apart. Alukunenge efiense fitawa taso tu blakamang. Apa maka efiense fiwata so tu bakamang. Isabi zeide, we make one fout. Dat fout zou we make dat die demo takip chin sangonu. No was man ap liba. No was man ap liba ya. A liba na fa grong. A liba na fa kondre. A kondre na de wetman. A juden junu. A jaden gwe fika busi di unu. Bika wala mala Afrika pikile ke ba kamandi koya. De machau koya. Kompoti aini wa busi puru na kondre kompoti ja meku tot seven. Tidena de mere tak na manis aba liba. Tidena de mere tak na tramanat aba liba. Aliba anof you, aliba anof me, aliba anof you. Aliba na fa grong, aliba na sanang. Het zijn de weggevluchte slaven, de weggelopen slaven die dieper de bossen zijn ingegaan. En dat zijn er namen ontwikkeld, zoals Srana Liba, Aluku Liba,
Kotika liba, Samaka, Matawai liba, en dan liba pe ufroi sigotang, mekwe denki taki ununata so tuba kamang. Temetak abra blakamang, une verstama sandati, u abe over a wiwiri di dene eda wiri, atanga fif, atranga wira oloisfer. Nanga a blaka buba funu, na dat we bedoel nanga blakamang. Na unu denki na Samaka, na unu denki na Aluku, na unu denki na Kotika, na unu denki na Fuklemensha, na unu denki na Fupuketi. Mateye Lukasani furan gamang, da efube abi verstang, na ontwikkeling die we denken dat we ontwikkel blakamang kawang. Dom sabitaki, eigenlijk te yu Lukasani bung, na 1 grama no mo ubem abi. A heer pisi voor de gramang is ook een stukje splitsing. Na unu lek plakamang. Tobe abi 1 gramang. Debe sabitaki a grama dati botaki di para. A grama dati botaki di aluku. A grama botaki di matawai. A grama botaki di Samaka. Maar nee. Daar is ook een stukje voor een splitsing voor blakkamang naar de stamhoofden die apart gezet zijn. Dat is ook een van de fouten die we gemaakt hebben. En we moeten proberen om nu anders te denken. If we abiwa gramang, dat gramang dat no demoro. Dom sabitaki lukuwa sama nanga wa pou wa kring achtergrond da enge tro grama da grama fu aukaner da eng etaki di ala Samaka nanga ala de traliba. Maar weet je wat ons is aangeleerd? De meeste bigisma fu nu mek foto, de mek chobo foto. Da prati fu unu blakamang de ook tu in a verleden fu apisi fu de gamang. Omdat hij na witman pot apis dati voet lowegwe apart langa desma. En daar is die oneenigheid ook begonnen. Want de Aluku Gramang vecht voor zijn mensen. De Saramakaanse Gamang kapitein vechten voor hun mensen. De Alukus, de Matawares vechten voor hun mensen. Dat wil zeggen, we hebben het gevoel gekregen dat unu anowang. Want we maken een fout. We zoeken naar uw karakter, naar aliba pewetang, maar we zoeken naar uw wiri, naar uw kleur. En daarom moet je kijken naar eenheidsvorming. Binnen, als zwarte, als blaka buba. Er is ajuel, u kan doen sa uwani, u kan gwa mapana, u kan gwa papana, u kan go pe uwani. Zolang uno leer af, uno leer asandati af, taki ajuka na mi bala. Ama fumar winami, a sisa fumar winami sisa, a koron nengre na mi pa, a mima, a grama fumar wina ook tu na mi pa, a grama fu Samaka na mi pa, a grama fu Aluku na mi pa, temi go mim abi respecti di a gramang, want if wa sanip sa para, a grama fu Aluku mus ma contact ja. I verstaan? Maar de man split sunu. En we willen niet loslaten. Dat allemaal de langa apart en eigen denki. En daarom te ade doro te we viertaki sane wipunu. A systeem en wipunu. Daarom moet je kijken, wij als zwarte mensen, jullie hebben altijd een achterstallig denken. Jullie zijn beknopt in denken. En jullie hebben een bepaalde achterstand in vooruitgang. Weet je waarom? Asansa e por blakama tuna money. Dat na wan voeding. Hij poort ningre wreed. Omdat hij altijd aan ningre. Ik denk dat hij, temi ap wan nyang. Temi fen wan dringi. Naf mi wang. Maar te a hun dus stani. Fen wan gelegenheid go naar Holland. Hij praxeert taka abi brada nga sajas ranang. Maar te a blakama fen wan kans ga Holland. Ago fen wan chi ontwikkeling. Hij vergiet die pe abek mopo. Dat hij luku neer tape egis ranamang. Pe a grong. Pe een bigis mak mopo. Omdat agoin wa trakonde atekwa bepaalde leri. Atekwa bepaalde witma ontwikkeling. Omdat vele mensen niet werken met hun eigen denken en hun eigen ontwikkeling. Alles wat de Nederlandse doet is een kopie van een ander volk. Motakwa sani pe ofene ero. Bige luku a mooi wiri funu no. De mooie zwarte vrouw zijn ontevreden met de mooie kroeshaar. Ik ben laatst gegaan
ergens. Mi denk nou de san be ma be apwan san na matano of na wa piki saron of pino. De ma be apwan wa ingi sani. E vis wat is ma trots op de wiri. Dat na wa voor de bigi split zijn toe toch. We schenk voor sor u egi wiri. Sak gado junu. Jullie zijn ontevreden met jullie zelf. Daarom ik blakka mee bleach. Daarom ik blakka mee pot valse vleg. Daarom ik blakka man pot nangra. Daarom ik blakka man edusan. Terwijl una wa mooi volk. Maar a ontevredenheid. Im lukutak ala de tra volk en mek monitap nengre. Omdat de sabitaki an a ras disi na wa ontevreden ras. We zijn niet eens met onszelf. We voelen ons niet mooi genoeg. Want als ik hier wees zet, voel ik niet dat ik mooi ben. Als ik geen valse nagels zet, voel ik niet dat ik mooi ben. En je moet kijken, alle soort fassie, alle sansa en met bijna in grond tapu na ta blakama de mek money. Wanneer gaan jullie stoppen? Om te denken dat, laten we eenheidsvorming hebben? Eenheidsvorming? Nee. Waar zijn de mensen die zo ontwikkeld zijn in het Winti-geloof? Allerlei namen. Je hebt een Okonvo, je hebt een dit, je hebt een dat. Winti-priester hier, Winti-priester daar. Ik ga jullie even iets zeggen over een Winti-priester. Ik bespreek mevrouw Babel niet meer, ik ga jullie de waarheid vertellen. Ik zie elk jaar dat ze een show hebben in Nederland. Met die grappen die jullie daar maken in Nederland. Weten jullie wat een Winti-priester inhoudt? Een Winti-priester leest niet dingen uit boeken. Een Winti-priester zit als ik, zoals ik hier zit. En ik kan praten met mijn mensen. Ik heb geen beëdigingen nodig van mensen. Ik zoek geen steun bij de mens. Maar ik zoek de steun naar Andana, Kedwama, Kedwampong. Als men wil praten dat mensen jaren in Winti zijn opgebracht. En dat Winti is Bartapsma. Is dat nog niks. Mi eteguso. Mi jebli jaini vo jinta. Mi antama va busra maini. Na mi etegu dat itide. De meeste sani sa we do. Asamai sani. Tewa Winti kon tap wansma. Da wa Winti e konanga interning. Tewa ye bar kon tap wansma. Wa ye e konanga afasfa ende. No wansma no ka jiwa Winti leri. No wansma no ka beëdig you. Fu you trowan sani. Fu sa you no de. Want tide na de. If mi jeja no de. Dan mi bartak na kwaku e bara mi tapu. De sa fabus kondres made. Bala uyere ta kwaku kombaka. Kwaku baru ta bari tapa boy jadi de kai flow. Maar dan moest luku eva kwaku de werkelijk. De sa fa de mau doe na binnenland. Dat de man no long bige poti wiriji. Ano te bar taki bar kwaku dat de mau bige long tak ayuna kwaku dat de mau bige ji tafra. De mau bige ji bangi. Ubi kan go dipi junu. Mamo juwan skets. Te yu bar tak yuna Shaka Zulu. De sa fa de bigisma de. Tereshi dat werkelijk obja e forceri. Dat de no loon dusanji dat do tetsi luk heeft na werkelijk Shaka Zulu kondape. Dat deze de ma firi no fu dusaniji. Deze absarodu. Dat do kar Shaka Zulu. Dat do aksi Shaka Zulu heeft na yu konja trutru. Oké, Shaka Zulu. Nanga so tiki yube waka. Fade be kara tiki ding. Shaka Zulu na yu konja. Iya, Shaka Zulu, aten voor you. Sa you ben do, om en chibe abi in het verleden. Dat heeft dat truto Shaka Zulu. Dan moet hij de stripvragen kunnen beantwoorden. Maar nu breng je een naam van een Okonvo. Je bracht een naam van een Okonvo als Winti-priester. Dat wil zeggen, als flow vastzit. Met een werk. Dat dien ik te gaan bij de Winti-priester. En als de Obiamangs oneenigheid hebben met elkaar, dat dient de Winti-priester te komen en beoordelen en een oordeel vellen. Als er een oneenigheid is tussen de Gramang, de Saramakaners en de Oukaners, en we hebben een hoge Winti-priester in Suriname, dat dient de priester te komen en de eenheidsvorming te beoordelen dat wat schuin is gegaan om het recht te rectificeren. Maar nee, dat is het niet. De Okonvo die we hebben werkt alleen maar uit papieren. Uit schrijfwerk. Grote aparte dingen doen in Nederland. Toch? Beëdigingen in Nederland. Allerlei mooie shows.
De wakanga gouden koes, de wakanga sani groot ontvangen. Het is een rommel. Wie boos wil worden, mag boos worden. Als we een bakru roko konami, dat heeft minoma voor een oplossing. Voor char afamiri kona wang. Dat mim gona okonfo. Want we chai waning. Je mataki te yu na kou. Inom de wan kou sondro tutu. Te yu na kou im abi tutu. Maar ja moet chai ne fu kou sondro tutu. Dat te u de na tutu. Dat pa kou mu buku pasada poi. Er zijn fouten gemaakt binnen ons winti geloof. Maar uit schande willen jullie de klok niet terugdraaien. Er zijn allerlei beëdigingen. Okonfo, basis, tabbasis en al dat soort van namen. Dat wil zeggen, het zijn mensen met bepaalde hoge geesten die beëdigd zijn geworden door mensen, maar niet door God. Door mensen en niet door de Jezus. Want ik denk, als men zo groot wil praten over bepaalde namen en men zegt dat a binnenland bijvoorbeeld na Juka Dape, ina lowe, dan na Juka Bohou. Dan mi de zeker taki tewe taki trutru comfortori dan na binnenland umgo. Na binnenland umgo. Me take na abrat kanti Juka sabi, au kansi sabi, samaka sabi. Ma foto pori, omdat foto we teki ning du nabi bakafeng. Foto we jompo teki taki, mo nabi bakafeng. En na dat mek a respecti, na a arasme, bijna a winti geloof, nee stop. Meneer Sönder is voorgetrokken. Is dat om kosi de kosi, meneer? Is dat om kosi de kosi you? Samana you. Ja, moet teke fesi fu gamang, fu di shitaki ofende wan piki money. Maar in verproberi, fu no tek koskosi. Na omes ma ekong dat de mij betoog, de mij de mang no de eens, na sa opsa 17 freebie, sa opsa 17, fu amundisi na mapana. Da wat moeten we jullie doen? Ucha den per nasi kawang. Ucha wan kabraneti. U broko jinta. Toch? Fosi ganya kanda. U do wan begi. U nader den samaka. U nader den aukane. U nader den gramang. U nader a president. U nader den. U hoor wan sigineti. U kya nengre kona wang. Waka oso fu oso. Pur fiofio. Pur me kunu. Fosu go jiwan show. Da we chai neng. Toga presu wani sama boy gijunu. We alama sapta kitem ga sandre dale manga den boy go knap chele tapa uku. Alama sabita kitem ga Silver Fox dape na kikwe teki. Ik voel me niet apart. Ik voel me normaal. Als ieder. Als mensen bij me komen, me wakanga sofutu. Winti no sapisme. Winti no sabigi fasi. Winti no sabi deftigheid. Winti no sabi elite. Wa winti sabi realiteit. If wa sani dejalik fa apchi wa give mi jaso. A ready? Defa winti taka ready. Anogo taka geri. Wa winti ego dwars door zee nanga a realiteit. En daarom mek ik hem lukutaki. Ze kunnen me niet naderen. Ik heb niet 10 schone vingers. Maar tenminste zijn 5 van mijn vingers schoon. En zij die zogenaamd het voortouw willen nemen. Om en blakkama's bijeen te brengen. Ik denk dat jullie verleden erger is dan een Oru WC. Een Oru septic tank. Dat wantaki ano de 10 vingers funu wan pori. Alo futu koti. Alo futu pori ontbinding. Do wan chai sama kwa wang. Sara rommel dati. Uno manangami. Omdat mi no delek unu. Mi de ina leti. Mi no demori na dungru. Mi ano wan blakamang. Sa de in krabu. Sa aba krabu gedachten en krabu mentaliteit. Ik ben geen slaaf geweest. Ik ben nooit een slaaf geweest. Mi no ben de dalama funengre. Die aye kis mi atei mi sumana eng. Da te mi sumana eng. Da te mi takamu feti vuchai ba kaman kawang. De obje nanga de kromanti so ben gebruik.
e baro tapu. Uno ben bar obiano srefi tapu fetango srefi. Uno ben bar kromanti no tapu fu bar winti fu halwan trawa neer. Uno ben kies de obiaf de sandati. De obia di de bar no tapu. Na ben bescherm unu tegen akatibo in sawet ma be potunu. Fu be feti free. Nou, dat mek de winti ben baro tapu. De winti no ben baro tapu. Fu tja ala so tu neng. Dat we do chobo mo chobo. Mino mag bar kromanti go fetanga mi brada. Mino mag bar winti go fet nanga missa. Mino mag bar kromanti da me go tai sma of tesma kami kampu. Da me kroi den da me do ogri nangeng. Winti no bar fasandati. Wa winti be bar tap unu ja. Na unu insra na we bar winti. Masana moy wang. We teka winti. E me kwa showfing. En toen me kwa showfing. Da we kis ala soortu ning. Terwijl a winti no bar no tapu fasandati. U verstaan? En daarom meki luku taki. Allemaal e winsi takwa san kam sanangami. Maar jullie zijn dwazen. Een dwaas hoeft niet eens met mij te zijn. Omdat je een dwaas bent. Iemand met een negatieve achtergrond gaat jou uitschelden. Ook al hebben ze nooit een fout gevonden op jou. Ze gaan proberen je kapot te maken. Maar geloof me. Als je tenminste 9 of 6 schone vingers hebt. Hoef je nooit te vrezen voor de mensen die niet eens een duim meer hebben. Die niet eens vingers meer hebben. Alles is opgevreten door wormen. Dan moet je niet bang zijn voor ze. Ze gaan proberen je een kopje kleiner te maken. Maar blijf gewoon positief. Denken. In awinti geloof. Daarom heb ik mo takasantide. Omdat nono de, radio, tv, allemaal etak om een soort sani. Maar opvoeding begint binnenshuis. Van hem chief mi de ja elon tapajari. Dat mim leerde taki vanaf vandaag. Je moet het woord juka niet gebruiken. Gebruik het woord kuli niet. We zijn mensen onderling. We moeten liefde hebben voor elkaar. Als men boos is, ga je wel bepaalde termen gebruiken. Krachttermen en zo, omdat je boos bent op dat moment. Maar in je achterhoofd moet je altijd weten, we zijn gasten hier beneden. Want ten fukong, dan want ten fugo. No amang no betre moro want trawang. Maar zolang u de langa denki, taki na skoro, echa prati, taki tak Nederlands. En daarom ik in Luku taki, niemand heeft bijna respect voor onze cultuur. Is wat de zogenaamde winti-leiders hebben uitgesproken. Door mensen klein te kleineren. Door mensen voor de gek te houden. Die hulp zijn gaan zoeken bij de bonumangs. De potkrooi in sma watra. Misbruik umasma. Tenen gotap de jari. Die hebben geen hun om te openen. Om te gaan los schatje ik vind je leuk. Nee, ze doen dingen met geweld. Ze zijn zoet van je familie onderling. De saptaki de no mag wasi nanga so wiri de wasi nange. De saptak de no mag meki trap wiri tapak bro. De saptaki ino mag trap brede nanga alesi. De saptaki ino de no mag doen sani. Hebben ze heel veel negatieve dingen gedaan. En daarom is er geen respect voor ons winti geloof. En daarom moet je kijken. De cultuur is een van de hoogste en de mooiste. Maar niemand heeft er geloof in. Weet je waarom? Omdat wij het zelf hebben vertrapt. Door negatieve dingen te doen. En allerlei grappen van te maken. En allerlei beëdigingen. Beëdigingen te creëren. Terwijl a heersan voelen nou een septien tank. Dat we kotemi in rommel. Laat ze komen praten als mij. Met hun zogenaamde commissies. Omdat usap alasani voor kulturu. Maar de meeste blakkamas weten niks van winti. En winti, als je een convo wil zijn, als je een geestelijke leider wil zijn, dan moet je niet uit boeken lezen. Dan moet je het geestelijke bagage in jou hebben. If een bakru roko konami, dat temi no ma pura bakru, dan mi verplicht voor bella o convo. Uno channing san of unu. Want die Lion King bij Bari in Sranang. Die aye fu Lion King, mevrouw Prior bij Bari. Da Lion King dat die abe Sakago in Watra. Na Bergendal. A Lion King dat die sadendu. Na Blakama Broking. Omdat nou een strijdvaardigheid dat we voeren aan ons refi. Tidena de in ere next thing. No way ere wa okon foja. Ano sab niet in sana bita wiri. Ano saba verschil fufu sani. Dat we ko camouflera sani. Oko teimi takiya ma okon fo. Maar hoeft die dingen niet te weten. Dan moet je die naam niet dragen.
Dan moet je die naam niet dragen. Want tewa winti bar kon hij tapu, dat tewa stel je afra, peek mo panga neef okonvo, dan moet je het kunnen zeggen. Maar uno channing, zonder voor abba bagage ving. Ik bespreek de persoon niet. Maar de mensen die dat gedaan hebben, om u een beëdiging te geven, zonder dat u weet van hebt, dan moet arrogantie u de baas niet spelen. Dan moet u buigen, om te leren. Ga naar de mensen met een geestelijke bagage. Ga naar hun toe. En buig voor ze. Dan ga je leren. Maar je moet geen naam dragen van een koning. Of een koningin. En je weet niks. Is het lastig. Tewa obja eteri. Da obja te taki mi gebri dia ini fo jinta. Da te tera nendati. Da awinda abigimo aksi taki sawataka nende ma piking. Maar nou you nou al konfo. Dat to actie faben denange ina before no ma pikimi. Dat we chane tak wa geestelijke leider. Mijn winter geloof is geen kikaboe als van jullie. En daarom zit ik rustig hier thuis bij mij. Ik heb geen tijd voor moksi nangamang. Aroko sami kon doen. Nanga attacki sami kon contact naar grond tapu. Ik weet waarom God me zo gemaakt heeft. En if Gado ma machti futaki. Dat je moest beschermen baka tegen de wiswasi takrusil. Sa hoor rekening, sa hoor kracht, tak mim dede, tak mim fadong, mim jifosa ya di stapus mamu sut mi kiri. Am no sut mi, omdat am sap tak mi no do ogri nanging. As mana strati no ko klap mi, omdat hij te archi mi, da oshitaki mi ne pratisma, ma me chasma kona wang. Dus amasa wako fetangami, na wa clown, amasa wako fetangami, desmasa wa fetangami, nasmananga wa satanisme, de satanisme de inding, a negatieve takrusil kromanti, neerhalen, neerzien, desmanat odeyu feyanti. Maar mensen met een reine geest en een schone geest, ga nooit negatief over me praten. Als men me uitscheldt, toch moet je kijken naar uw achtergrond. De no sab den srefi, de aini dungu, de no sabisani fuleti. Bi barodi, te wantradi baka. Du nanga leti na mamaf obia. Ja, en mi hoop te ade doro, uluku zou vinden dat teke. Togo 17 februari zou vinden dat teke. Maar zolang usa unom afen apisi dati taki, ala nenge na nenge atang. Zolang asan dat no fen presi, u kan dus wat verzoenen uwani aan een woko, mi barodi, omdat alla fasi verzoening e bigi in you oso. Verzoening ne bigi na strati. Kia fu alibi sama na bigi a strati, e bigi in a verleden. Sa uben du, fa uben lip nang osrefi, fa ufja splitsen kon tegen elkaar, sana a ophitsing, sana a binnen de cultuur is erger dan wat de witte mensen ons hebben geleerd. Ja, het racisme voor Uno Blakama is erger dan dat de witte man voor ons hebben achtergeleerd. Omdat we met one fout na ningre bese ningre di bakra. Ano a ningre, ano a bakra go langa go kisi nenge. A nenge be seli nenge di nenge. Di baka, a sellout be de ses aten fu srafu. A sellout no begino. En a kunu dat hij in rust op alle nengre wereldwijd. En daarom moet je kijken, niemand lust een nengre. Niemand lust ons. Omdat we elkaar ook niet lusten. We zijn ratten en haters naar elkaar toe. Vooral de mensen in het politiek. Vooral het stukje van het geestelijke. Omdat akromanti van maar dat echt moro die van trouwang. Apuku van trauma moro big up. En dat zijn zolang apis dat die uno make a samenvorming. Voor apis dat die voor sabitaki together is one. U kan do so wani ano luk. Mino de ina dungur moro. De ina pisi fu leti. En daarom ik mi programma samen chai kwado. A doen nanga leti. Na krin denki nanga mama fu obia. Mi barobla te wantadi baka.